Hoi, ik heb ontzettend goed nieuws te vertellen. In de afgelopen weken heb ik contact gehad met een van de oncologen van het Isolatieziekenhuis. En dat is het ziekenhuis waar ik tegenover werk. En in dat ziekenhuis hebben ze in de afgelopen jaren verschillende van de cliënten gezien die ik ook heb ondersteund in de begeleiding rondom kanker. En waarbij ik een boel mensen met neuropathische klachten heb kunnen behandelen. En komende week heb ik een overleg met twee van deze oncologen. En hier ben ik echt super blij mee, want dit komt eenvoudigweg door het feit dat we resultaat hebben geboekt. En we gaan spreken over een mogelijke integrale aanpak voor mensen die behandeld worden voor kanker, waarvan we weten dat een aantal daarvan behoorlijk last zal krijgen van de bijwerking. En in dit gesprek gaan we kijken naar wat we voor elkaar kunnen betekenen. Vanuit de aanpak die ik heb ontwikkeld en de samenwerking met het ziekenhuis daarin. Ik wilde je dit graag eventjes vertellen persoonlijk en ik ben hier echt super blij mee. Als je vragen hebt over wat jij in jouw ziekenhuis kunt doen met oncologen daar, ik sta volledig open om gesprekken te voeren en uit te leggen wat de aanpak is. Mocht je vragen hebben hierover, dan hoor ik het graag. Hoi!